Wat heb jij een haast, Nijntje? Waar ga je naartoe? Naar het huis van Betje Big. Betje gaat met Knorretje en mij een wandeltocht maken. Oh, nou, dan mag je wel wat energie sparen voor al dat lopen. Maar dit is rennen. Ik heb nog genoeg energie om te lopen. Als jij het zegt, Nijntje. Ah, daar is onze laatste wandelaar. Hallo, Betje. Hoi, Nijntje. Hoi, Knorretje. Ik heb zo'n zin in onze lekkere lange wandeling. Gaan we heel erg ver lopen? Behoorlijk ver. Maar dat is juist zo leuk. Er is zoveel te zien onderweg. Waar gaan we naartoe? Waarheen we maar willen, Nijntje. Dan volgen we de kaart en zo komen we op tijd terug voor de lunch. Lunch? Waar wachten we nog op? Kom mee! Besje? Ja? Waar gaan we naar kijken op onze wandeltocht? Neem de verrekijker maar, dan kan je het zien. En Knorretje, kijk jij eens of je ziet waar we zijn op de kaart. Wauw, ik kan zo ver zien. Daar zit een vogel op een nest. Een groene rups. En Knorretje. Wat is er nog meer te zien, Betje? Van alles. Weet je wat? Ik zal wat speciale dingen bedenken die we onderweg kunnen zoeken. Oh, net als bij schat zoeken? Ja, precies, Knorretje. Even denken. Ik weet het. Een gestreept slakkenhuisje, een blad met stekels en... Een veer. Een donzige veer. Dat is een goeie, Nijntje. En ik ga al die dingen het eerste vinden. Niet als ik ze het eerst vind. Oeh. Kijk, Knorretje. Slakkenhuisjes. Oh ja. Misschien zit er wel een gestreepte bij. Gestreepte schelp. Nee, slakkenhuis. Oh. Knorretje. Oh. Oeh, oeh. Oh, net op tijd. Hou altijd je kaart vast, Knorretje. We moeten de weg naar huis terugvinden. Oeps, sorry. Maar goed dat je als eerste een gestreept slakkenhuisje hebt gevonden. Ik geloof dat ik ook weet wie hier woont. Oh, kijk. Dag, kleine slak. Wat bijt het hard. Neemt u je oren proberen te vliegen. Oh. Oh. Hé, hey, wacht even, meisjes. Ik weet niet precies waar we zijn. Goed. We gingen hier naar boven, dus dan moeten we nu in de richting van... Betje! Oh. Nee, de kaart! Oh, nee! Kijk, Betje. Je hebt een blad met stekels gevonden. Ja! Oh, wat knap van mij. We hebben al een gestreept slakkenhuisje. En een blad met stekels. Oh. Maar ik ben bang dat we de kaart kwijt zijn. Die is weggewaaid. Oh nee. Zijn we dan nu verdwaald? Moeten we thuiskomen? Oh, rustig maar. We bedenken vast wel een manier om mijn huis weer te vinden. We kunnen iemand de weg vragen. Maar er is niemand om het aan te vragen. Ik weet wat. We kunnen de verrekijker gebruiken om je huis te vinden. Goed idee, Nijntje. Daar is de vogel. En daar is de kaart. Snel, als we de kaart terug kunnen krijgen, vinden we ook de weg naar huis. Kom mee.
Net mis. Oh, volg die kaart. Daarheen. Oh. Ja. Hierheen. Kom mee. Zo, meisjes, wat hebben jullie de kaart goed gevolgd? Ja, we hebben de kaart echt gevolgd. En nu zijn we weer thuis. Precies zoals Betje had gezegd. Ik hou van wandelingen, maar ik hou ook van thuiskomen. Vooral precies op tijd voor een heerlijke picknick. Een picknick? Ja! Lekker. Wauw, je krijgt veel honger van de kaart volgen. Hey, dat is mijn aardbei. Weg, vogeltje. Oh, een veer. Ik heb een donzige veer. Die zochten we nog. Goed zo. Nu hebben we alles gevonden en ook de weg naar huis. We hoeven nog maar één ding te vinden. Wat dan? Iemand die niet tegen kittelen kan. Kittel, kittel, kittel.